Jetty Paletti, je bent hier voor de eerste keer in Westendorp. Ja, dat klopt. Heel erg gezellig. Je ziet het, hè, mooi weer. Helemaal top hier. Ben je al lekker wezen zonnen? Niet echt. Ik ben wel 2 keer geweest skiën. En voor de rest heb ik eigenlijk alleen nog maar in bed gelegen, helaas. Want ja, ik was een beetje ziek geworden. Dus ja, dat is een beetje jammer, hè. Maar goed, vandaag zijn we weer fit. Vanavond spelen we weer in de tent. Dus dan wordt het een leuk feestje in de tent. En ja, ik bevalt me prima in Westendorp. Echt leuk om mee te maken. Ik ski wel vaker. Alleen in Westendorp ben ik eigenlijk nog nooit geweest zelf. Maar om op te treden is dit natuurlijk gigantisch leuk. Want de mensen komen hier echt maar voor één ding. En dat is inderdaad après-skiën. Dus ja, daar hoor ik natuurlijk ook bij. Hè. Je moet inderdaad van alles doen hier. Maar het is natuurlijk wel leuk als iedereen hier in Westendorp zit. Dan doe je natuurlijk overal aan mee. Van alle tv's tot de Radio NL natuurlijk. En ja, alle bezigheden hier. Ja, dat is voor alle artiesten natuurlijk leuk om een heel toertje te maken. Hè. Dan heb je afgelopen winter de carnaval gehad. Was hij zwaar? Hij was goed te doen. Hij was wel zwaar natuurlijk, maar ja, goed te doen en hartstikke leuk. Weet je wat ook leuk is? Ik heb natuurlijk België erbij gekregen. België is ook echt voor het carnaval. En ja, dan zijn de afstanden wat langer, dus je zit wat langer in de auto. Maar ach, maakt niet uit, als het maar feest is. Ik ben eigenlijk een feestartiest en die probeer wel met carnaval altijd een leuk, echt een beetje carnavalesk plaatje te maken. Zoals nu afgelopen jaar Koekoek was. En het jaar daarvoor was sleetje rijden natuurlijk met de carnaval. Maar voor de rest, buiten dat, ben ik elke week wel ergens in een feesttent te bekennen. Dus ik zal niet zeggen dat ik echt carnavalartiest ben, maar echt feestartiest, ja. Ik ben bezig om een beetje te zoeken weer naar een leuke zomersingle. Vooral met oog op natuurlijk de Spelen van de zomer. Zoals het voetballen en het wielrennen en noem maar op, al die Olympische Spelen. Ik ben er nog niet helemaal uit, dus het is nog een verrassing.